Het vrouwenwielrennen lijkt steeds populairder te worden. Zelfs nu wereldkampioene Marianne Vos is afgestapt en de Gelderse topper Annemiek van Vleuten op hoogtestage is, blijft de belangstelling vandaag groot. De Lady Tour is natuurlijk iets aparts, hè? Dus daar heb je niet elk jaar een wiegen. Leuk om te zien dat iedereen langs fietst en heel goed kan fietsen en heel snel. Als de dames een handje hebben gehad van de burgemeester, is het tijd om te beginnen aan de vijfde etappe van de Holland Ladies Tour. Daar zijn die dames zo'n 110 stuks van start gegaan voor de vijfde etappe van Wiegen. Tijdens de tocht komen ze drie keer door Wiegen, met genoeg aanmoediging langs de weg. Met ruim 120 kilometer in de benen komt Jolien de Hoorn uit België als eerste over de finish. De Gelderse rensters speelden vandaag geen hoofdrol. Ik loop eigenlijk al de hele tijd achter de feiten aan. Ik sta tussen alle valpartijen in. En ik draai gewoon niet zo lekker. En dan is fietsen gewoon eigenlijk niet zo erg leuk. Maar goed, ik vind die echt super mooi. En superleuk enthousiast publiek hier. Dus daar lag het absoluut niet aan mijn humeur. Alleen hopen dat de benen wat beter worden.